Wat nou, wat gebeurde er? Ja, ik ben vol. Mooi hoe dat aan zijn wasje. Ik nee. Waar doet dat aan? Dat ben ik. Ben je al Fries? Oh. Spreche kein Holländisch. Sorry. Deutsch, ja. Kennst du Duits, Johanna? Ja, ja, ein bisschen. Guten Tag. Sie sind hier für Vakantion? Für was? Oh my god, dit zijn ze net uit, Judith. Holiday, vacation. Urlaub, ja. Wir sind im Urlaub. Ja, Urlaub. Ah, das ist ja. Goedemorgen. Is dat niet goed? Ja. Goedemorgen. Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Haima en Hilkema.